Zo, beste kijkers. Ik ben hier aan een nieuw project gestart. Een project. Eigenlijk een wintertarget. En ik ben eigenlijk super enthousiast voor mijn eerste nacht. Altijd op een nieuw water. Super spannend. Ik heb hier wel één keer afgelopen winter gevist. In een storm. Tent gaan waaien, kapot. Bedshare afgebroken. Hoop ellende gehad. S'morgens heel vroeg, mijn zoontje nog in extreem is opgeroepen om te gaan voetballen. Dus ja, eigenlijk alles wat mis kon gaan, ging mis. Licht aangevoerd op een stek. Goeie vriend van mij, heel toevallig, viste daar. Die had toen wel een mooie spiegel gevangen, van een kilootje van 11, 12. Totaal onverwacht, wist ook niet dat ik in het voeren was. Dus eigenlijk totaal geen probleem. Kan natuurlijk op een openbaar water gebeuren. Maar zoals ik al zeg... Ik ben hier begonnen aan een wintertarget. En voor mij is winter zeg maar vanaf 15 oktober. Dan wordt het water zeg maar langzaam rond de 12 graden, soms zelfs eronder. Dit jaar valt het nog een beetje mee. We hebben nu 12, 13 graden. En ik ben ervan overtuigd, omdat hier niet zoveel wordt gevist, dat je als je elke dag, al is het maar een klein beetje, 20, 30, 50, 60, 70 bolies voert, afhankelijk van de watertemperatuur en activiteit die je krijgt van de vissen. Maar dat valt nog natuurlijk af te wachten. Dan wil ik deze winter hier vissen of tot ik mijn target heb gevangen. Dat kan soms heel snel gaan, maar dat kan ook totaal in de mist gaan. En ja, ik heb nu een viertal dagen, we zijn nu eind oktober, ik heb nu viertal dagen achter elkaar gevoerd. Ik ben begonnen met een klein kilootje, 15 en 20 mm chokita's gemengd onder elkaar. En die heb ik over een groter stuk in dit gedeelte van het water gevoerd. En nu heb ik elke dag iets kleiner gedaan en ook elke dag minder en minder. Gisteren heb ik nog maar 200-300 gram gevoerd. En daar moet ik toch wel een aantal kilometertjes voor rijden. En soms lijkt het wel belachelijk om een paar bolletjes erin te gooien. Maar oké, dat hoort bij wintervissen. En ik ben echt gespannen. De hengels liggen net in. En we gaan het zien. Een tip die ik eigenlijk wel kan meegeven, is vaak als ik op een nieuw water vis, maar ook op een normaal water, dan voer ik soms de eerste half uur tot uur geen enkele bolly bij. Dan leg ik op mijn voerstek, die nu 4 dagen is voorbereid, gewoon een single bolly op beide. En dan kijk ik gewoon wat in het eerste uur passeert. Gebeurt er niks, dan gooi ik een aantal handjes hier en daar erbij en dan wacht ik de volgende uren natuurlijk af. Dus ik ben in elk geval super spannend voor mijn target. Ik hoop gewoon dat ik 1 of 2 vissen kan vangen. Dat zou wel mooi zijn. Het bestand is een 20-tal vissen, wat ik hoor en wat ik gok. Dus we gaan het beleven. Het gaat een schub zijn van rond de 25 kilo. Wat mijn wintertarget is. En zoals ik al zei, het is een onbekende vis. Bijna niemand kent deze vis. Is ook nog maar een paar maal gevangen. Alhoewel hier toch regelmatig wordt gevist. Maar het water is niet zo makkelijk te bevissen. In de zin van enorm veel wier. Zeker in de zomerperiodes. En ook wel modderachtige bodems. En het is niet super diep, wat dan ook weer soms een voordeel is in de winter. Ik ga jullie vast op de hoogte houden. Ik ben mega enthousiast, goed voorbereid en ik hoop gewoon dat ik iets kan vangen. Dat zou wel heel mooi zijn en dan weet ik toch als ik goed bezig ben. Vang ik niks, dan moet ik misschien wel wat dingen gaan aanpassen. Maar daar komen we pas achter. Ja jongens, zie je dit? Pure chokita. Goed verteerd, perfect voor deze situatie. Top! De hele mat gewoon vol. Mooi zo. Kijk. Mooie vis jongens. Zo,
Hier is hij dan. De allereerste vis van een nieuw water. Van mijn winterproject. Meteen goed gestart. Wel de enigste vis gevangen. De andere hengel wel nog een oplopertje gehad. Maar we hebben een aanknopingspunt. En ja, dit kan misschien de start van iets heel moois betekenen. Alvast een prachtige vis. Super blij mee uiteraard. En ja, ik ga kijken wat ik de volgende keren kan veranderen. Ik ga denk ik heel kort in het kantje vissen. Echt super kort. Ik heb gemerkt dat het uitgehold is. En iets harder. Dus we gaan een hengel verleggen. En we gaan gewoon proberen twee lopende hengels te krijgen. Is niet zo makkelijk natuurlijk. Klein bestand. Maximum 15 à 20 vissen. Maar ja, zo gaan we er wel komen. Als we elke keer één of twee vissen zouden kunnen vangen, dan gaat die target vroeg of laat wel erbij zijn. Ik hou jullie alvast op de hoogte. En deze mag mooi terug. Zo, die is weer terug. En ja, we gaan het project natuurlijk verder zetten. Dadelijk, voor vertrek, een klein beetje voeren voor de volgende keer. Want dat is wel de bedoeling. Dat er elke week, zeker 3-4 dagen, een heel klein beetje op de stekjes te vinden is. Zodat we de vissen eigenlijk de hele winter een beetje in beweging kunnen houden. Op naar de volgende keer.